Bij een bouw- en sloopbedrijf aan de Linschotenstraat in de Rotterdamse Spaanse polder is donderdag een muur omgevallen. De muur hield een grote berg met puin tegen. Hoe de muur kon bezwijken, dat is nog niet bekend. Aan de hand van camerabeelden kon snel worden vastgesteld dat er niemand meer onder het puin lag. Er raakte ook verder niemand gewond. Een geparkeerde auto heeft door de grote blokken beton zware schade opgelopen.